Nou is het Frieske Geer alleenig nog beheerder van het natuurgebied en pacht ze het land van eigenaar het wetterskip. Dat betekent dat het Frieske Geer neer te sissen had hoe de inrichting van het gebied en daar ik geen geld voor krijgen kan. En dat wils de natuurbeheerder wel plannen had voor de Pezemerland. Takkom beeld het eigenlijk is dat het een beweide kwelder wordt voor een grutpad. Dat het vee van Oordense onder wat kan takkomen kan. Vee kan nou net de kwelder in, omdat de Simmerdiek in die kwelder hielendal afzet is met kilometerslange stekken. Die stekken binnen er om skiep zonder een soort tafersjoch krijgt dat stukje lang keelfretten te litten dat ervoor bedoeld is. Maar dat keelfretten zo op grondplakken in de kwelder echt net verkeerd wezen. Want het is daar nou hier en al roegte. Het is ook voor de variatie in huis beleef ik beter dat er ook een gedeelte wat minder roeg is. Dat breedvogels die echt typisch langs de kust voorkomen jaren, dat die ook meer plak gaan te breeden. Maar dan moeten de stekken dus voort. Het Frieske Geer en Wetterskip Friesland praten nou over het gebied, want het pachtcontract tussen de beide partijen rint dit hier aan. Mogelijk krijgt de natuurbeheerder dus een wichtiger rol in de Pezemerland.